Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Hij moet al jet? Ik maak met Cornelia een week op vakantie. Maaie vleentuig. Maar dit is wel heel grut op zo'n vleenveld. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. De vleermachine. Tomke en Cornelia zullen op vakantie. Maar de vleermachine naar een heel vier laan, naar Curaçao. Daar is het altijd lekker warm. Maar eerst moet ze naar het vleenveld. Recent. Heb ik alles? Mijn koffer, Tomke zijn kofferke, mijn paspoort. Ja, was maak ik net mee. Mijn beurs met de pinpas en wat geld. En mijn telefoon. Ja, ik leer dat ik alles ha. Is toch al klaar, Tomke? Ik ben al lang klaar. Nou, gaan we nou? Oh, we stonden er door even ziepen dan, Tomke. Dan zet ik mijn zinnen hoe het verst op een holle. Tomke doet het doorriepen. Op een stoepen staan Janna Joe en haar heid. Zij zullen Cornelia en Tomke met de auto naar het vleenveld brengen. Hoi, Tomke. Heb je zin om de vakantie? Ja. Wist wat ik in de vakantie dwam, maar Janne Joe? Visken besjen onder water. Dat kind, zei Cornelia. Maar je een snorkel? Nou, kom nou maar, Tomke en Janne. De auto staat al verder door. Maar z'n allen tillen ze de koffers en de tassen in de auto. Ja. Romke maar net maaien op vakantie. Die sliep bij Janne Joe thuis, in de koer. Na een heel skoft komen ze bij het vleenveld aan. Cornelia helpt een karke en zet daar de koffers en tassen op. Dan nemen ze afscheid Dag, Janna Joe. van Janna Joe en haar heid. Ze is goed op Romke passen. Ik zal Romke een heleboel brokjes aan. En mij een kuiwerje. Dat is goed. Ze zwaaien nog een keer. Hoi. Hoi. En dan rent Cornelia naar een grote hal. Wat is het daar drok. Cornelia moet een vleenticketje aanletten en haar paspoort. En de koffers onder mevrouw aan. Vloep, daar kijkt het koffer van Tomke op een baan. Voort is zijn koffer. Weer binnen de vleermachines nou, Cornelia. Ik wil die vleermachines zien. Even geduld, Tomke. We komen samen bij de vleermachines. Cornelia brengt Tomke naar een hal met banken en stoelen. In de hal zitten hele grote ruten. En trot die ruten sjut Tomke het vleenveld. Oh, een vleermachine. En nog een. En nog een. Alle hier vleermachines, Cornelia. Zo, zet ik iedereen omheen. Ja, en daar gaat de vleermachine naar onderen. Oh, die is van de KLM. Ik denk dat wij in die vleermachine naar Curaçao gaan. Als de machine leeg en skin is, dan mag wij erin zitten. Nou, dat wordt het nog wel eventjes. Maar ik dan zo lang hier bloeien, Cornelia. Ik wil die vleermachines zo graag zien. Ja, dat is goed. Dan hel ik een bakje koffie. Net voor het rennen, Tomke. Nee hè, Cornelia. Ik sjuf voor het Ruud naar de vleermachines. Cornelia kijkt naar de bar om een bakje koffie. Oh, daar stiet een hele riege meesken voor. Tomke rent langs het Ruud. Wat is er een soort sjen op het vleenveld? Er riet een karken met al je koffers erop. Liek het wel een treintje. Die zou de koffer van Cornelia en mij direct oplissen. Tomke rent verder de hal in. Er riet een politieauto door het vleenveld. Waar zou die nou in de keer? Verder en verder rent Tomke. Cornelia had eindelijk haar bakje koffie. Ze rent weer om naar haar plak en sjut om haar hinnen. Nou, Tomke stiert toch wat Ruud naar de vleermachines te zien. Maar waar is er nou? Tomke! Oh, ik zie Tomke net meer.
Oh, wat dom van mij om hem hier al in naar achter te letten. Tomke! Tomke! Waar bist u? Tomke is helemaal achter in de hal. Hij wordt een beetje bang. Waar is er? En waar is Cornelia? Hij shot alle mensen, maar geen Cornelia. Tomke zijn lippen begint te trillen. Cornelia. Cornelia. Cornelia, waar bist u? Cornelia giet naar een manta met een uniform aan. Meneer. Oh, kan u mij helpen? Ik ben Tomke kwijt. Hij had 3 hierkens op een holle en een grierbroekje. De man praat wat in zijn telefoon. Ja, mooi. Ja, een van mijn collega's had zo'n jonkje Sjoen aan de eind van deze hal. Hij googelt en hij zei dat er Cornelia kwijt is. Ja, Cornelia, dat ben ik. Ja, meneer, dat is hem. Dank u wel. Oh, dank u wel. Cornelia rint ze het als ze kinderhal terug. En jaaier. Test je Tomke. Oh, Tomke, waar zie je nou? Cornelia. Ik ben daar kwijt en toen moest ik ze goelen. Toen moest ik net voortrennen, Tomke. Dan kan ik daar net wegvinden. Maar ik zeg een kar met koffers en een politieauto en een vleermachine en... Oh, stil nog maar. Wij moeten zij de vleermachine stappen. Nou, jou met die hoorn, dan had ik die stier vast. En pas in een vleermachine let ik daar weer los. Ja. Een jaloere letter giet er een grote vleermachine de loft in. En in die vleermachine zitten Cornelia en Tomke. Fijne vakantie op Curaçao, Tomke en Cornelia. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. De kraai. Van kleintjes dingen meidje. Dik of lang of plat of briek. Ik meidje 3 baltjes. Alle gelijk. Ja. Paak is weer eens aan het vertellen. Een heel raar verhaal over een ezel die burgemeester wezen zou. Looi je hem dat? Pier en Mariekes jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze met mij. Ja, heel speciaal. Fatsen, elke rij, kom maar mooi. Fatsen, elke rij, kom maar mooi. Een ezel als burgemeester. Als Pier en Marieke de 2 opzette vogels weer rondbrengen bij Marieke haar paken, gaan ze nog willen om de man van de gemeente, die het hem zo makkelijk bij de noos nemen liet. Hij vond Tjokwok net eens een gekke namen. Ik denk net dat dat mansje zo heel snoort weer. Nee, gelukkig net. Ons wie is plan echt net slagen misschien. Er werk je wel meer ezels bij de gemeente. Zo is het. Oh, dat valt wel wat daar. De meeste ambtenaren rennen goed liek. Maar soms is het weer. Ik ken wel een gemeente, daar hebben ze een ezel als burgemeester. Een ezel? Een echte ezel? Jazeker. En het bevalt nog goed ek. De meesten binnen net ontevreden. Dat leuk ik net. Waar is dat dan? Ik weet net correct hoe die gemeente jit. Het is hier ook net in de buurt. Maar wij willen het al weten. Vertel, Paken.
Ja. Nou goed dan. Het is een oud verhaal. Het speelt in de tijd dat hier op het platteland nog wolven omstrunden. De stad kon ze net inkomen, want daar zit in die dagen een morre omheen. En bij de pratten stien altijd gewoon op wacht. De meesten in de stad moesten neert van wolven ha. Nee, logisch. Maar hier op het platteland hieß ze dus wol. Oh? En op een keer kwam de wolf op een eenzaam paard een ezeltje in. Hij sprong op hem ta en hij zou hem de straat afbieten. Maar de ezel raap gauw. Ja, do ziekest al een ongelukkige dag voor mij uit om mij deed te maken. Ja, ik zou krek naar de stad aan moest weten. We kunnen er burgemeester worden. Ja, ik maak je een heel soort kans, want ik steen boven op de lijst van kandidaten, maar nou komt je op mijn paard en gaat het hele feest net terug. Ja. Ja, dat kan ik niet ontwaan. Zei de wolf. Ja, dat kist wel. Zei de ezel. Sjoch, als ik mij nou weer rondloop als kandidaat en dan klimst bij mij op een reg en ik rijd die naar de stad, ja, dan zal ik een goed witsje voor die doen. Ik zal sissen dat ze die nog beter nemen kunnen als mij en dan we stoelburgemeester. Ja. Ja. Nou, je kan wel begrijpen, burgemeester worden, dat lieke de wolf wel wat. Dat hij sprong bij de ezel op reg en daar reden ze te gerre heen. Ik zorg het van me. Ja, het weer zelfs een apart gezicht. Dat doet ze bij de stadpraten aankamen wie het. Oh! Maar de ezel zei het je de man die op wacht stiene. Ja, Sjogris, ik ga hier een nieuwe kandidaat voor burgemeester. Ja, die matten je hem wel teruglitten. Dat kind net ons. Ja. De poortwachters lieten hem gaan. Ze kniezen maar wat. En dachten, hij moet het zelfs maar weten. Maar het zal hem net goed bekomen. Hoe zat net? Nou, harkje maar. De wolf riet de stad in op een reg van de ezel. Maar al gauw kregen de meesten hem in de gaten en rapen. Van alle kanten kwamen ze aanstoten met kneppels, heervarken en scherpe stokken. En ze joegen de wolf zo ongenedig op een beelig dat er net wist wat er kroepen zoer. Hij vleegt terug stegen en gloppen en op het laatst bedarde er in de grijft. Mijn moeite had er de orenkant bereikt en is wij worden in het bosk. Oh, zielig. Helemaal net zielig. Hij hier eerst de ezel opfretten. Zo leuk is die wolf net, Jer. En het verhaal is nog net uit. Want ondertussen kuierde de ezel mooi terug. Verder de stad in. Hij kwam bij het stadhuis en daar werd er inhuldigen als burgemeester. De meesten wien erom wend dat het zagier. Het wiegel voor de zoveelste keer dat ze een ezel als burgemeester kregen. Oh, echt weer? Is het echt weer, Paken? Alle verhalen die ik je hem vertel binnen wie, dat weet je hem toch wel. Ja. Ja. Kom na je week maar weer. Dan vertel ik je hem nog zo'n weer verhaal. Als je hem het net leeuwen. Als je hem denkt dat ik je maar wat uit mijn dikke Thomas zit te zoeken. Ja. Dan mij ik wel thuis blijven. Nee. Nee, hoort na je wieken, Paak. Oh, nee, Wieke. Oh. Hoi. Ja. Hoe gaat ik weer? Het aai. Een lekker eike. Een eike in de dap. Ik sla het eike mijn lepel tik op de kap. Ja. Lekker ruiken, tik, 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 ruiken in de dop. Tik, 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 ik zag dat ruiken maaien. Tik, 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 maaien leppel op de kop.
ik lekker aike, tikke de tik, een aike in het dop. Lekker aike, tikke de tik, en aike in het dop. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw! Nog.